is alles weer gesynchroniseerd. Yes. Het is net een videoclipopname. Ongelooflijk. Ja. Oh, dit is lang geleden, mensen. Ik weet het. Shark Talk is natuurlijk een podcast die niet maandelijks uitkomt of niet wekelijks uitkomt of whenever, maar gewoon wanneer ik zin heb of wanneer het past. En nu krijgen jullie er 3 achter elkaar. Ik moet nu weer leren spreken gewoon. Dit is echt te lang geleden. 3 achter elkaar. Vandaag de eerste vanuit Poppodium Volt. Net zoals de vorige toevallig, maar dat was geen Shark Talk, het was een Volt Talk. Volt podcast, ik weet niet meer wat ik het genoemd heb, maar het stond ergens in de feed. En morgen gaan we er eentje opnemen met Volt, maar dan met de politieke partij. Maar dan niet in Volt, want dat wordt dan te ingewikkeld. En de dag daarna, hopelijk, die staat in ieder geval op de planning nog een eentje met de PvdA, want ja, de verkiezingen komen er ook aan. Maar vandaag weer gewoon lekker over muziek. Yes. Toch? Ja. Ja. En Lotte, wij kennen elkaar vooral via een e-mail. Ja, dat klopt, ja. Met hey, wil je komen spelen? En je kunt nu niet meer komen spelen, want de show is weer afgelast Ja, en allemaal helaas, dat soort dingen. ja, jammer. Maar ik heb je ook wel een keer eerder zien optreden. Dat post ik toevallig ook van de week, want ik ben een beetje door mijn archieven aan het duiken, om een beetje op de dag nauwkeurig te posten wat ik ooit een keer heb gedaan. Want uit een archief van 6 jaar, 7 jaar... dan ben ik al overal wel een keer op een dag geweest, voor mijn gevoel. Ja, dat is veel, ja. En als ik echt mijn hele oude archieven erbij zou pakken, dan zou dat sowieso wel passen en kunnen. Maar toen speelde je nog wel een andere naam, denk ik. Ja, dat klopt, ja. Toen was het Luca Madou, toch? Ja. Luca Madou? Het is, dat was inderdaad een andere naam. En ja, in die tijd, toen zat ik nog op de Rock Academie en toen hadden we best wel een uitgebreide band. We waren echt met 7 man. Dus ja, dat was wel iets anders dan wat we nu doen, ja. Want laten we een beetje door de tijdlijn heen gaan. Want dat is, ik zeg altijd, de meeste mensen kennen je niet. Dus laten we je een beetje introduceren. Precies, ja. Zodat mensen een beetje mee zijn. Je mag sowieso de microfoon net iets dichterbij. Ja, yep, hetzelfde wat we net deden met de... Ja, yes. Dat maakt het toch altijd net iets verstaanbaarder. Ja, Anders moet ik dat is heel wel veel zo erbij gaan zetten. Of ik moet me veel zachter zetten, dan levelen we ook wel weer een beetje, denk ik. Want je bent in Limburg opgegroeid? Ja, dat klopt. Ik kom oorspronkelijk uit Hulsberg. Uit Hulsberg, want daar worden alle rockartiesten geboren, toch? Ja, was het maar waar. Hoe ben je in contact gekomen met muziek en tot je dat eigenlijk wilde gaan doen? Nou, mijn moeder die speelde gitaar en die heeft vroeger ook in bandjes gespeeld en gezongen. En mijn vader is een platenverzamelaar, dus er stond wel altijd muziek op bij ons thuis. En dus sowieso van die kant wel meegekregen. En ik vond, toen ik zo eind basisschool zat, vond ik die gitaar heel interessant, omdat ik mijn moeder daar dan vaker mee zag. En toen had ik wel zoiets van, dat lijkt me super tof om ook zelf te kunnen. Dus dat is eigenlijk de eerste trigger om op muziekles te gaan. Dus toen was het, mam, mag ik de gitaar even te lenen? Ja. En toen was het, nee, niet deze, pak deze maar. Of, ja, ik mocht hem meteen okay, gebruiken, dus meteen gebruiken. Dat was wel heel vriendelijk, dat is wel chill. Ja. En dan is het vooral eerst zelf pielen en dan kijken waar het uitkomt? Of was het dan meteen ook wel begeleid en eens kijken wat er... absoluut eerst zelf pielen en proberen er iets fatsoenlijks uit te krijgen. En op een gegeven moment ben ik toen begonnen met gitaarles. En wat akkoordjes geleerd. En eigenlijk was het toen nog helemaal niet mijn intentie om daarbij te gaan zingen. Maar toen zei de gitaarleraar die ik toen had van... misschien kun je jezelf een keer begeleiden en er ook bij zingen. Toen vond ik dat eigenlijk wel heel leuk. En sindsdien ben ik eigenlijk blijven doen. En dan is het in het begin covers en liedjes die je leuk vindt? Ja. En dan allemaal met die platen van pap meezingen dan? Ja, eigenlijk wel, ja. Ja, inderdaad, heel veel covertjes gespeeld. En volgens mij was ik 15 of 16 toen ik mijn eerste eigen liedje schreef. 15, 16? Wat was dan de trigger? Want opeens een liedje gaan schrijven, had je een voorbeeld of deed je moeder dat dan ook? Nou, ik vond het superleuk om die covers te doen. En rond die leeftijd ging ik steeds maar nadenken van... wat wil ik eigenlijk gaan doen met mijn leven? En je bent dan al een beetje bezig met kiezen van wat voor een opleiding wil je gaan doen. En toen dacht ik van eigenlijk wil ik gewoon heel graag van muziek maken ook mijn carrière maken. En toen dacht ik van eigenlijk wil ik wel eens gewoon zelf proberen om een liedje te schrijven. En dat ben ik toen
daar eigenlijk mee gaan experimenteren. En vanuit daar is toen het eerste liedje ontstaan. En welke platen zette je dan op ter inspiratie om liedjes te gaan schrijven? In die tijd, Ja? toen luisterde ik eigenlijk veel verschillende dingen. Ik was toen echt Nirvana-fan en Rage Against the Machine vond ik toen heel tof. En ja, ik luisterde ook wel veel naar Sella Sue toen. Vond ik ook heel tof. Ja, sowieso een top schrijfster, toch? Ik bedoel, Ja. haar nummers, dat zijn wel meesterwerkjes, zal ik het zo zeggen. Ja, en heel eigen vond ik Ja. toen. Ik vond die stem ook heel tof. Ja, zij heeft natuurlijk een boost gehad in haar carrière. Ja, Maar haar werk is wel heel erg dicht bij haar gebleven eigenlijk. Vanaf dag ja één. absoluut, ja. En dan probeer je dat dan na te schrijven, een beetje in dezelfde flow? Of had je toen zoiets van, nou, ik wil niet zoals Rage Against the Machine rockend op een podium rondspringen? Of, Ja, dat eerste liedje, daar heb ik helemaal niet echt bij nagedacht. Ik dacht, ik ga gewoon schrijven. En ik merkte toen dat ik meteen over iets wilde schrijven wat ik zelf had meegemaakt. In ieder geval vanuit emotie. En dat het eigenlijk gewoon was, dit komt eruit, dus dit ga ik maar doen. Verder niet echt over nagedacht wat voor een genre dat dan zou moeten zijn, zeg maar. En waar ging het eerste liedje dan over? Het eerste liedje, dat was meteen een gebroken hart liedje. Oh. Zoals het dus hoort. echt zo 16-jarig, weet je wel. Ja, dus... En daar heb je mee de hitlijsten bestormd? Of was dat vooral thuis? Nee, dat was nog niet veel soeps. Nee, ik vond het wel... Ik was wel blij dat was gelukt. En vanaf toen ben ik gewoon steeds meer gaan schrijven. En dat songwriting proberen te ontwikkelen. En uiteindelijk heb ik toen auditie gedaan voor de Rock Academie. En wat heb je dan voorgedaan? Want de Rock Academie is een HBO-opleiding of is het een MBO-opleiding? Ja, HBO. Dus dan moet je eerst nog iets anders hebben gedaan van tevoren? Of nee, mocht je in één keer door? Ik ben gelijk door vanaf de middelbare school naar de Rock. Dus dan ben je een jaartje of 17 of zo, 18? Ja, en dan, precies. meteen Maar de best Rock. nog wel jong eigenlijk achteraf. Nou ja, je kunt wel beter vroeg beginnen, zeggen ze dan. Maar aan de andere kant, ja, het is ook niet erg om een stuk later te beginnen. Ja, het had voor- en nadelen. Ja. Ik heb ook wel eens nagedacht van... Ik was toen nog zo jong en ik heb echt, zeg maar, op de Rock Academie ben ik gaan zoeken van... Oké, wat past bij mij en wat wil ik gaan doen? En ik denk, het kan ook zijn voordeel hebben als je dat al een beetje hebt voor ogen hebt... en dat je dan met iets meer bagage, zeg maar, daaraan begint. Maar ja, dit is achteraf. Ik denk dat je aan allebei de opties wel genoeg kan leren. Zeg Want je maar. zegt, je bent op je 15e, 16e gaan schrijven... en eigenlijk 2 jaar later al naar Ja, de Rock best wel Academie. laat, ja. Laat, vroeg. Ja, toch? vroeg voor de 2 Rock jaar, Academie, ja. Maar inderdaad, qua... dat ik echt serieus met muziek bezig was... en meteen inderdaad weer 2 jaar later zoiets... ja. Maar wat heb je dan gedaan in die 2 jaar? Is het dan voornamelijk op je kamer zitten liedjes schrijven? Of was je ook al met een bandje bezig en wist je al welk koers je wilde gaan varen? Of... Ja, ik speelde toen in een coverbandje en ik heb toen wel wat liedjes geschreven. En ik heb toen ook een tijd op Cumulus nog in Maastricht de vooropleiding gedaan. Ik moet toch een beetje wel klaar zijn voor wat komen ging. Dus het was in mijn herinnering best wel een drukke tijd met middelbare school. En ik zat toen op het gymnasium en dat vroeg best wel veel van me. En die vooropleiding en best wel een drukke tijd. En dan heb je... Dan maak je die stap, dan wil je naar die Rock Academie. Wat vragen ze dan van je? Wat moet je dan kunnen? Nou, in eerste instantie moest je een aantal demotjes insturen. En aan de hand daarvan werd je dan uitgenodigd om daar op de Rock te komen optreden. En toen moest ik volgens mij ook 2 of 3 liedjes spelen. En je kreeg een soort van auditieve test om te kijken of je muzikaal gehoor had. En toen heb ik volgens mij een covertje gedaan en ook 2 eigen liedjes. Dus meteen laten zien van ik kom hier niet om andersmans werk te spelen, het moet wel van mij zijn. Ja, ik dacht, ik ga meteen laten zien wat eigen is, maar ja. En hoe lang duurt die opleiding dan? 4 jaar. Is dat 4 jaar ploeteren? Nou, dat valt wel mee, maar het was voor mij wel even een zoektocht in de zin van... Ik was gewend om vanuit een boek te leren en dat zeg maar te reproduceren. En ik moest in één keer die overslag maken. Ja, dat. Ja. Nadat je dan werd beoordeeld van hoe je op een podium staat. Dus dat was voor mij in het begin ook wel een beetje frustrerend, omdat
je gaat echt een proces aan met jezelf. En je kan dat niet binnen een minuut of een dag veranderen. Je moet echt inderdaad aan jezelf werken. Aan je, ja. Het is een heel ander soort leren. En het staat veel dichter bij jezelf dan gewoon iets uit een boek doen, zeg maar. En is dat dan in die 4 jaar... moet je dan aan het eind van die rit... is misschien een vreemde vraag, maar moet je aan het eind van de rit klaar zijn? Moet je dan je product presenteren? Of is het 4 jaar... Je wordt allemaal in andere groepjes gezet en ga daar maar iets mee spelen en ga dat maar doen en probeer dit maar? Of? Ja, het was vooral in dat eerste jaar word je echt gewoon in allemaal verschillende bands gegooid en zeg maar, ga maar doen en kijken waar je uitkomt. En langzaam wordt het wel steeds gespecialiseerder en steeds meer op je eigen ding, op je eigen act. En ja, ik heb toen toegewerkt naar mijn afstuderen, naar een show. Dus, maar het voelde voor mij niet alsof ik toen klaar was. Het was echt nog steeds een zoektocht en het begon eigenlijk toen pas een beetje voor mijn gevoel. Want hoe lang is dat dan geleden nu? Ik ben in 2017, 2018 afgestudeerd. 4 jaar geleden inmiddels. Ja. Dus dan heb je die 4 jaar daarvoor ben je aan het zoeken geweest en ergens in dat pad bedenk je, ik ga Luca Madou worden. Ja. Why? Waarom? Nou, ik kwam er steeds meer achter wat ik zelf tof vond qua muziek om te maken. En ik merkte dat dat toch wat meer in die duistere kant lag. Een beetje dat indie, maar toch iets elektronisch. En dat ben ik eigenlijk uit gaan zoeken. En vanuit daar is Luca Madou eigenlijk ontstaan. En dan moet je bandleden gaan zoeken. Is dat gewoon de school rondkijken, jij en jij doen mee? Of is het... Ja, een beetje wel. Het is gewoon vragen van God, dit is mijn plan, dit wil ik doen. Vind je dat iets, wil je dit met mij samen doen? Dus ja, eigenlijk ben ik zo inderdaad aan de bandleden gekomen toen. En wat heb je toen gedaan met de band? Want dan is dat naast het natuurlijk tot het een schoolproject is, wil je er natuurlijk meer van gaan vormen. Ja. Welk parcours heb je toen bewandeld eigenlijk? Ja, we hebben toen uiteindelijk meegedaan aan Nu of Nooit. En in het begin zijn we gewoon vooral meters gaan maken en veel proberen te spelen en een clipje opgenomen en dat soort dingen. En toen aan Nu of Nooit meegedaan. Ja, voor de mensen die buiten Limburg gewoon in deze podcast luisteren, ik weet niet hoeveel te zijn, maar stel dat. Nu of Nooit is de provinciale bandwedstrijd eigenlijk, die toch wel een hele hoop bands in de kijkers heeft gezet. Yes. In de kijker heeft gezet. En als je daar won, dan kon je op Pinkpop staan. Dat was dan een beetje de eindgoal voor iedereen natuurlijk. Ja. Maar je had 1 voorronde en je had de finale. Waar zijn jullie in doorgegaan, de finale? We zijn inderdaad in de finale gekomen. Toen zijn we uiteindelijk tweede geworden. Prima toch? Ja, best wel prima, ja. Dan heb je in de kijker gestaan en je hebt meteen de druk om op Pinkpop te moeten spelen. Ja, ergens is dat ook wel lekker natuurlijk. Achteraf gezien, op het moment zelf ben je gewoon aan balen en denk je, kut. Maar ja. Nou ja, je merkt wel natuurlijk heel veel bands die hebben we mogen naar Pinkpop. En je ziet nu natuurlijk, Nu of Nooit is gestopt en dan komt een nieuw project voor terug. Waar toch wat meer begeleiding in zit. En dat je niet meteen op Pinkpop staat. Is, ja, dat je echt een beetje een aanloopje daar naartoe kan maken. En ook daarna. Ja. Wel heel belangrijk, ja. Want dan doe je dat eigenlijk in die eerste jaar meteen. Zo'n Nu of Nooit voorronde en finale spelen. En meters maken en school erbij. Ja. Hoe combineer je dat? Want de Rock Academie ligt niet in Limburg. Nee, dat niet. Maar volgens mij zat ik toen in het 3e jaar van de Rock Academie toen wij meededen met Nu of Nooit. En ik wilde gewoon heel graag op dat podium staan en een liedje spelen en muziek maken. Dus ik dacht, fuck it, we gaan het gewoon doen en kijken waar het schip strandt, zeg maar. Dus dat is gewoon heel veel energie erin stoppen en geld ook, neem ik aan, want je moet ergens een muziek opnemen en toeren en dat soort dingen. Ja. Dan levert het niet meteen allemaal op. Nee, dat is waar. Ja, dat is natuurlijk goed. Dat komt er natuurlijk bij kijken natuurlijk. Maar dan
weet je dan ook al van, dit wordt een jaar tot ik dit hierin ga stoppen? Of had je echt zoiets van, ik ga Luca Madou tot na mijn dood uitvoeren? Of, Ja, ik had toen echt zoiets van, oké, hier ga ik voor. En dit wordt echt iets waar ik in ieder geval langdurig mee aan de slag wilde gaan. Maar ik merkte ook heel erg dat het voor mezelf nog een zoektocht was naar de dingen die ik luisterde en wat ik zelf maakte. En wat ik toen moeilijk vond, was dat ik had toen die hele grote band. En dat was ergens, vond ik dat heel tof. Maar met 7 man ook best wel moeilijk om soms zoveel mensen op één plek te krijgen. En om allemaal te kunnen. En ik merkte dat de muziek die ik luisterde, dat die best wel minimalistisch was. En ook wat elektronische invloeden had. En wij hadden echt best wel een stevige en uitgebreide bandsound. Dus voor mij zelf was het ook de uitdaging om toch dat elektronische deel, die draai eraan te kunnen geven. En om eigenlijk dat minimalisme meer te zoeken in het arrangeren van de muziek. En is het dan bandmembers wegstrepen zo van, misschien moet jij in dit nummer even niet meer mee gaan doen? Of is het dan... Ja, soms wel, ja. Gewoon inderdaad meer kijken van wat heeft het liedje nodig in plaats van, we zijn met 7 man, dus we gaan allemaal meteen gewoon we moeten allemaal meedoen. Ja. We staan hier nou toch, dat doen we allemaal maar iets. Ja. Maar dan zit je in dat 3e jaar en dan moet je het ergens gaan afstuderen. Ja. En dan dacht je van, dat ga ik met Luca Madou doen? Of moest daar weer een ander project voor worden getuigd? Nee, het was voor mij wel duidelijk dat gewoon Luca Madou ging zijn. Maar ik vond het toen ook lastig, omdat ik voelde van... Ik zat midden in die zoektocht naar hoe ga ik die sound meer vinden, naar zeg maar de muziek die ik luister, hoe ga ik dat doen? En ik moest afstuderen. Dus voor mijn gevoel was het echt midden in een soort van periode waar ik nog niet helemaal mijn weg had gevonden, moet je dan toch een show doen. Dus het voelde ergens ook een beetje gek. Ik denk, als ik het zelf zeg maar in tijd had kunnen zetten, had ik nog een half jaar nodig gehad en dan was het er iets meer klaar voor geweest. Iets meer klaar en dan dacht je, nee, ik ga nog een half jaar uitstellen. Ja, waarschijnlijk wel. Dat is natuurlijk ook de druk die daar opkomt en wat ook wel weer goed is, want dan ga je ook naar zo'n afronding toe, zo van, je moet er ook naartoe werken. Ik bedoel, dat. Ja. En wat vraagt dan de Rock Academie van je? Is dat dan, moet je een show doen of mag je ook andere dingen doen? Of wat, Ja, het ligt eraan in welke module zeg maar, je afstudeert. En ik had eigen act, dus dan is het wel een showcase. Maar het kan ook zijn dat je in engineering of in meer de business kant afstudeert. En dan heb je andere taken en dan die je mag uitvoeren. Maar als je zegt een live show, dan kun je, of een live act zijn, dan kun je, een act, eigen act zijn, want dat zei je. Is het dan ook dat je dan ook de branding en zo daaromheen op orde moet hebben, of wordt daar dan niet naar gekeken? Ja, daar wordt inderdaad ook naar gekeken van hoe breng je dat aan de man en hoe maak je daar zeg maar één geheel van. Maar wat is dan succes? Hoe word je dan afgerekend? Ja, dat blijft alsnog altijd wel een persoonlijk ding, maar ik moest toen een externe beoordelaar zelf zoeken, die dan de showcase ging soort van beoordelen en je tips geeft en gewoon zijn of haar ideeën over wat beter kan of wat juist goed was. Dus je hebt daar wel een klein beetje zelf een hand in om te kiezen van wie zou je graag feedback willen krijgen. Over, en wie heb je gekozen dan? Ik had toen Celine Cairo gevraagd. Oké. En ik zit nu ook, release ik bij haar label. Dus dat is een hele slimme zet geweest toen. Alvast vooruitdenkend. Ja. Maar Celine maakt natuurlijk ook hele dromerige muziek, zeg ik dat goed? Ja, dat klopt. Zij heeft ook wel volgens mij soms met heel weinig mensen op een podium gestaan. Ja. Als ik haar shows precies. een beetje kan herinneren. Absoluut, ja. Dus wat was dat tip dan? Gewoon van, je moet echt je band ditchen, je moet gewoon met minder mensen op het podium? Of was het... Ik kreeg toen een hele lijst van ideeën, maar het was ook een stukje over songwriting en hoe ik die show zeg maar nog meer dynamiek kon geven. Daar kreeg ik toen tips over. En uiteindelijk ook het gewoon meters maken en doen, want door het veel doen kom je eigenlijk zelf al achter zoveel dingen van, dit werkt wel, dit werkt niet. En daar groei je ook vanzelf door, denk ik. En dan studeer je af, dan krijg je een diploma.
En dan sta je in de grote mensenwereld. Ja. Als superjong meisje nog, want toen was je ergens begin 20, denk ik dan, hè? Als je zegt Ja. plus 4 jaar. En dan? Want je wilde professionele muzikant worden. Wat moet je dan doen? Ja, ik vond het toen zelf ook best wel spannend, want ik voelde dat moment ook zo van, oké, daar ben ik klaar. En ja, wat dan? Dus ik ben toen, ik zat nog een beetje in die zoektocht van ja, wat wil ik maken? Want ik voelde dus dat ik nog niet helemaal daar was waar ik zou willen zijn. Dus uiteindelijk heb ik toen na het afstuderen een soort van streep getrokken en al mijn liedjes die ik daarvoor had gedaan weggegooid. Ik denk, ik ga gewoon helemaal opnieuw beginnen. En toen heb ik me echt daar nu opnieuw zeg maar in de songwriting gedoken en echt met een nieuwe start en een nieuw geluid uiteindelijk Madou begonnen en een soort van nieuwe naam, nieuwe start van gemaakt. Fijn dat jij Madou zegt, want ik was iedere keer aan het denken, is het nou Madoux of niet? Ik zeg altijd Madoux, er staat een X achter, Madou, maar het is Madou. Oké, ja, duidelijk. precies. Beter dat ook weer, yes. Maar dan is het gewoon weer als een kluizenaar leven en terug de schulp in en gaan ontwikkelen eigenlijk. Ja, een beetje wel, ja. Ja, precies. Ik schreef toen ook best wel de liedjes, zeg maar, alleen. En het arrangeren dan wel met andere mensen en zoeken van waar moet het naartoe. Maar dan is het echt even terug naar jezelf en terug naar wat je wil vertellen. En, ja. En want je had natuurlijk de bagage opeens wel van die 4 jaar opleiding en het live spelen. En wat dacht je dan van, oké, wat moet er in mijn volgende exit? Welke elementen had je echt zoiets van, dat wil ik in ieder geval meenemen of dat wil ik doen? Ik vond het belangrijk om... ik had daarvoor echt die bandsound gehad en ik dacht, ik ga het nu anders aanpakken. Ik ga eerst eens met een producer zitten om toch dat elektronische stukje te kunnen vatten en het dan zeg maar met de instrumentalisten invullen, zodat ik die combi krijg van de organische zeg maar sound van instrumenten en dat stukje elektronica. En ik vond nog steeds die strijkers, dus de cello heel tof. Dus ik had wel zoiets van, dat wil ik wel echt blijven behouden in de muziek. En dan ga je daar aan werken en hoe lang heb je jezelf daar tijd voor gegeven? Of was dat gewoon... Ik denk ongeveer een jaar. Ik dacht, ik ga nu gewoon een jaar schrijven en gewoon doen en kijken of dat zo lukt. En dan op een gegeven moment ben ik toen naar Benjamin Rijnlander gegaan. En hij heeft een studio in Amsterdam. En toen ben ik met die liedjes wat ik dat jaar had geschreven, ben ik gewoon naar hem toe gegaan. En heb ik gezegd van, kunnen we samenwerken? Wat vind jij een toffe song om samen een productie bij te maken? En dan krijgt het steeds meer vorm. En dan vind je daar ook de muzikanten bij. Ik weet niet of het heel snel ging. Ik denk het wel. Ja, in principe was het... van de tijd met Luca Madou speel ik nog steeds met Thomas en Mirte. En uiteindelijk zijn voor de rest een beetje de wegen gescheiden. En hebben nu een nieuwe drummer en bassist. Maar ik dacht wel, ik ga het gewoon compact houden. En in ieder geval in een kleine setting eens beginnen. En vanuit daar zeg maar arrangeren. Mm-hmm. Maar dan heb je die band bij elkaar, dan ben je die sound aan het maken en dan moet je iets, denk ik toch? Ja, want dan... ja het was voor mij toen heel fijn dat ik contact had met Celine, omdat zij zit natuurlijk al jaren, zij zelf daar helemaal in. En ik heb daar veel steun aan gehad, dat zij toch zeg maar advies kon geven. En later ben ik toen ook getekend bij dat label. En dat heeft me echt een soort van houvast gegeven om gewoon te kijken van hoe ga je dat releasen, wat is je plan, wat doe je qua marketing. Dat was natuurlijk allemaal de eerste keer voor mij en best wel spannend. En dan is het fijn als je een klein beetje iemand hebt die zegt van misschien kun je dit doen of misschien kun je daar nog eens naar kijken. Maar de last ligt wel bij jou op de schouders? Dat wel, ja. Ik vond het heel spannend ook om zo'n eerste liedje dan te releasen. En ja, zelf heb je natuurlijk al vaak gezongen en heel vaak gehoord en gedaan. Maar om dan toch, zeg maar, onder die nieuwe naam zo'n liedje naar buiten te brengen, dat blijft echt spannend. Want je weet niet hoe dat ontvangen gaat worden. En hoe is het ontvangen? Ja, eigenlijk wel heel goed. Ik stond daar heel erg van te kijken, want ik dacht, dit kan alle kanten op. En ik merkte echt dat ik
ook best wel van onverwachte kant van mensen die je dan heel lang niet gezien hebt, die dan in één keer reageren van, oh, dit was heel tof en ik wist niet dat je dit deed. Dus eigenlijk wel heel positief. Want het eerste nummer was... Runner. Nee, Runner, ja. Ja. Want dat was er opeens. Ja, want je zegt, dan kom je ook naar buiten als act zijnde. Ja. Was het toen wel meteen duidelijk voor mensen dat het een band is? Of is het eigenlijk meer een solo project waar je een band bij hebt? Het is nu inderdaad meer een solo project waar dan een band achter staat, zeg maar. Ja. Dus het is ook overal sta jij op de foto en niet 5 anderen nog erbij. Of 4 anderen nog erbij. Uiteindelijk wel, ja. Ja. Maar dat is dan ook wel weer jouw kindje. Jij moet alles gaan doen. Alles van markten. Videoclip moet er opeens bij komen, neem ik aan. En de single moet uitkomen en allemaal van dat soort dingen. Waar helpt het label jou in? Nou, het was vooral een soort van die adviesrol die Celine dan had. En ik merkte dat Celine me ook kon voorstellen aan... ga eens met die werken of ga eens voor online distributie. Ben ik toen bij Marius van Reewijk geweest. Dus het was meer een soort van dat zij de juiste mensen... Het netwerk. Ja, precies. Het netwerk een beetje deelde. Zodat ik daar ook gebruik van kon maken, zeg maar. En wat is dan de volgende stap? Want dan heb je die single heb je uitgebracht. En dan wordt er opeens meer van je verwacht. Hè? Want je moet ook gaan live spelen, hè? Want het kon toen nog. Ja. Althans, dat was het plan. Ja. Hoe bied je dat dan aan? Want dan is het echt gewoon van... hier, ik heb 1 liedje, wil je me boeken? Terwijl je nog geen live show hebt gespeeld, denk ik dan op dat moment. Ja, ik had wel zoiets van... oké, we moeten er dadelijk klaar voor zijn. Dus het was wel al een paar... maanden aan het repeteren en zorgen dat in ieder geval zo'n half uurtje wel konden vullen als zeg maar voorprogramma of iets. En en toen kwam eigenlijk corona al vrij snel om de hoek kijken. Ja. Dus toen lag dat stil, ja. Ja, want daar begonnen onze mailtjes, zeg maar. Ja, een beetje wel. Want we hadden als bevrijdingsfestival natuurlijk jou redelijk snel op de radar staan. Ik weet niet meer vanuit welke kant het werd geadviseerd. Misschien Pop in Limburg, misschien iemand anders. Maar deze moet je toch wel echt boeken voor je komend festivalseizoen. Want dit staat te gebeuren. En dan bieden wij natuurlijk graag een plek aan. Maar ja, toen... februari, we zitten nu een jaar later, natuurlijk precies tussen aanstekens een jaar later. En niet veel later was natuurlijk het bevrijdingsfestival aan de beurt, wat op de planning stond. Zou dat een van je eerdere shows zijn dan? Of had je dan wel al op dat moment wat gedaan? We hadden wel al iets gespeeld. Aantal shows gedaan, maar we waren echt toe aan het werken inderdaad naar bevrijdingsfestival. Ja, en dan begint eigenlijk de zomer en dan kun je allemaal van die leuke festivaletjes doen. Ja, daar kunnen we natuurlijk hier nog een half uur over gaan praten. Dat gaan we niet doen, mensen. Nee. Dat kun je in een andere podcast doen. Dat hebben we volgens mij... blijft bespaard. Ja, daarom volgens mij, als je een paar Shark Talks terugluistert, volgens mij met Voltage hebben we het er ook een keer over gehad. En nog gewoon een paar acts, dus laten we dat niet nog een keer herhalen, want dat is gewoon een hele jammere periode natuurlijk voor iedereen. Maar dan krijg je nu... we hebben net 2 nummers opgenomen. We hebben net... Welke nummers opgenomen? Dat heb ik helemaal niet gevraagd. Runner, ook de eerste single. En een liedje dat nog niet uit is. Dat heet Sorry. Ja, dan binnenkort wel. Binnenkort wel, ja. Dus het ligt eraan hoe snel Bram is met de mix en de master van de audio. Want de videoclip, dat heb ik vanavond wel grotendeels af natuurlijk. Maar dan is het nu een jaar later... Terwijl je eigenlijk toen al stond te popelen om je nieuwe muziek naar voren te brengen. Wat was dan opeens je plan dan om in dit jaar te gaan doen? Ja, ik moet zeggen dat ik toen echt even dacht van... oh shit, en wat nu? En de hele wereld is tegen mij. Ja, je weet natuurlijk ook niet hoe lang dat gaat duren. Dus ik heb in eerste instantie wel nog geprobeerd om wat showtjes te regelen en wat dingen te doen. Maar ik merkte, dat was allemaal moeilijk. Dus die kant heb ik op een gegeven moment besloten. Ik denk, ik laat dat even gaan en ga echt weer terug naar het schrijven. En gewoon echt het creëren. En proberen om zoveel mogelijk voor te werken, zeg maar. Want ergens anders op focussen, dat was gewoon moeilijk op dat moment. Dus ja, meer songwriting. Maar je hebt in de tussentijd heb je een prachtige videoclip gelanceerd op een prachtige locatie opgenomen.
Goed Ja. geregeld trouwens. Thanks. Ziet er zomaar uit. Maar volgens mij heb ik ook al gelezen dat je tot daar weer ergens weer een opvolging op komt. Tot er weer er was weer een nieuwe videoclip uit geweest en er komt weer een akoestische versie van. Ja, er is... ik heb een paar weken geleden de tweede single gereleased en die heet Neon. En daar komt inderdaad binnenkort heel snel een live versie van uit. Ja, en dan nog 2 van deze. En volgens mij zag ik nog voorbij komen op andere sessies. Daar heb je ook nog opgetreden. En bij Bibelo natuurlijk. Ja. Dus daar staat ook nog een sessie van online. Ik denk een half uurtje of zo wat je daar... Ja, dat is inderdaad een half uurtje aan. Dus mensen kunnen in ieder geval wat beluisteren en Ja. een beetje de tijd invullen die er Ja, de tijd te dat overbruggen. kan. En we zitten natuurlijk nu in een periode waar we iedere keer onze minister-president en anderen horen zeggen van nou, we zien licht aan het einde van de tunnel en met vaccinatie en dergelijke zijn we aan het eind van het jaar eruit. Nou ja, daar kunnen we van alles over vinden. Dat is deze plek niet de juiste vorm om daarover te hebben. Maar heb je dan dadelijk een album klaar liggen? Heb je dan een tour klaar staan? Hoe gaat dat dan nu? Want nu wordt er echt zo... Iedereen, hè, dat is niet alleen bij jou, maar wordt er zo voorgehouden. Zo van, als je aan het eind van het jaar gaat zitten met dingetjes, dan denk ik dat het wel mag. Dan denk ik dat het wel kan. Ja, ik probeer daar wel zoveel mogelijk op voor te bereiden. Ik denk dat een album te vroeg is. Maar ik kijk er wel heel erg naar uit om gewoon live te spelen en wat shows te doen. Ja, zeker. Dus dan ga je dadelijk met 3 singles, wat ik dan goed zeg. 2 singles. Want je hebt dan Neon uit en Runner. Daarmee ga je dan de volgende stappen zetten. Dus dan is het toch weer wat meer naar of hele kleine eigen shows of voorprogramma's. Ja, het plan is nu, ik ga toewerken dit jaar naar een EP. Dus dat is nu in volle gang. En ik probeer en hoop dat ik daaraan vast in ieder geval een mooie release show kan plannen. En wat showtjes ter ere van de EP kan doen, zeg maar. Dus dan heb je 5, 6 nummers, zeg maar, en daarmee ga je net iets groters uitpakken. Dat ja, maar ik heb wel al wat voorgewerkt en meer liedjes klaar liggen. Dus maar we kunnen wel langer... waarom dan geen album? Dat vind ik nog spannend. Oh. Het blijft voor mij altijd een proces wat in gang blijft. Het is nooit klaar of zo. En het voelt voor mij nu natuurlijker om eerst een EP te doen en misschien daarna nog wat losse singles voordat dat echte album eraan komt. Maar ik denk dat het meer een soort mentale ding is. Ja. Mentale stap die nog gezet moet worden. Maar ja, aan de andere kant, 2 EP's is ook 1 album, hè? Ja, zo kun je erop bekijken. Ja. Dus, en dat geeft je ook wat meer tijd om daar aan te werken natuurlijk, of te fine-tunen. Ja, precies, ja. En dan ook kijken wat de eerste comments zijn geweest op de eerste EP en dan daar weer de feedback van meenemen en wat precies dat. maken. En dat is dus eigenlijk totdat dan dit jaar hopelijk nog ergens een vorm kan krijgen. En anders zal het wel begin volgend jaar zijn. Hè. Laten we op alles hopen dat op die manier ook kan zijn. Maar dan heb je je eigenlijk vooral bezig gehouden met het maken, met het schrijven, eventueel een stukje opnemen. Voor mijn gevoel, en dat is geen aanval op jou hoor, maar ik zie dat meerdere bands doen, weinig visueel. Weinig clipsopnames. Of die sessie natuurlijk wel. En deze sessie, die gaan jullie allemaal terugkijken natuurlijk, als die online staat. Maar ik merk dat heel veel bands wel bezig zijn met het schrijven, maar niet met, ik ga zelf nog een clip erbij opnemen, want ik heb nu toch tijd over of wat dan ook. Is dat een bewuste keuze of is dat gewoon een financiële keuze? Want dat kan natuurlijk ook. Nou, ik kan er nog niet te veel over zeggen, maar we zijn wel met visuele beelden bezig geweest. Dus er komt wel nog een aantal dingen. Er komt een lyrics video uit. Zeg ook, er komt een lyrics video uit. Maar dat is. Ik denk dat het voor iedereen wel geldt. Het is natuurlijk heel fijn om meer dingen online te hebben staan dan. Ja, en ik denk ook wat je zegt, het visuele is super belangrijk. Want nu zit natuurlijk iedereen online en ik denk dat als het beeld, zeg maar, de muziek ondersteunt, dat het zoveel extra kracht daarvan kan krijgen. Dat het is gewoon heel belangrijk om daar een soort van een geheel in te vormen en goed over na te denken hoe je dat doet, ja. Kijk gewoon naar je eerste videoclip. Die is zo, dat is zo'n prachtig beeld. En dan, maar dat is natuurlijk dat ter ondersteuning, zeg maar. En ik denk dat heel veel mensen dat op dit moment eigenlijk gewoon ook missen. Hè. Je hebt natuurlijk mensen die natuurlijk live missen en daar ben ik er ook één van. Maar je merkte ook, in het begin waren nog heel veel videoclips die uitkwamen, want die waren allemaal gemaakt voor corona. Ja. En toen werd er echt zo'n periode van,
ja, maar we kunnen eigenlijk niks opnemen. En dan zit er echt zo heel tijd zo van... Ja, echt even een gat, ja. Zo'n gat van videoclips. En je werkt nu, alles wat nu aan videoclips online komt, zijn sessies. Dus ik denk, ja, er is best veel mogelijk volgens mij. Want ik zat toevallig gisteren met Alain te spreken en die zeggen... Ja, audiovisueel mag je echt best veel doen binnen de maatregelen. Je mag gewoon met 70 man in een plek gaan zitten als je zou willen. Ja, je moet daar natuurlijk wel aan de maatregelen houden, maar dat zou wel kunnen. Ja. Dan noem je dat een clipopname en dan mag het opeens. Dus, precies, en dan denk ik, ja, er zijn toch veel bands die dat wel laten liggen. En er zijn heel veel bands die natuurlijk op livestreamen zijn gedoken en die dat niet allemaal even goed aan het uitvoeren zijn. Anderen die het juist heel goed aan het uitvoeren zijn. Maar dan denk ik, ja, zeker ook voor kleinere bands die er ook wat meer de tijd voor hebben, ga vooral een videoclip opnemen. Ja, precies. Doe dat in alle rust. Dat kun je op 1-2 dagen makkelijk opnemen. En dan heb je alle tijd om natuurlijk rustig te editen en te maken zoals je het wilt. Ik ben wel heel benieuwd wat er dan ook allemaal gaat komen. Buiten van het feit wat ik nu van hier natuurlijk al zie wat er gaat komen. Want het zijn 2 prachtige nummers en een hele kleine setting opgenomen. Jullie waren met z'n drietjes vandaag. Ja. Gitaar, cello en dan vocals. Ik vind dat ook wel altijd wat hebben in zo'n kleine setting. Tot je ook wel de mogelijkheid hebt als band om ook op een andere manier op een podium te staan. Ik bedoel, vandaag stonden we letterlijk op een podium natuurlijk. Dus dat is ook wel fijn, hè? Dat is voor het eerst een lange tijd weer, ja. Dus, maar dat is ook wel altijd goed als band zijn. Ik wil nog wel, we gaan een beetje richting de afronding, denk ik. Tenzij je dadelijk opeens heel veel vragen aan mij hebt, dat mag ook, dan nemen we ze ook allemaal op. Want wat we eigenlijk totaal hebben overgeslagen is namelijk, je hebt namelijk net iets verteld over waar je geboren bent, ergens in Zuid-Limburg. Toen maakte je ergens een sprongetje richting Tilburg en de Rock Academie. En op een gegeven moment zei je opeens iets over Amsterdam, waar je dan opnames hebt gehad. Waarom uit Limburg? Waarom niet alles in Limburg doen? Waarom niet hier? Het is eigenlijk niet zo'n heel bewuste keuze geweest. Het is zo gelopen en ik heb die mensen toen ontmoet. Dus het is eigenlijk met toeval zo gegaan. Dus het is niet zo dat het hier ontbreekt aan die faciliteit of zo? Nee, dat denk ik niet. Nee. Al heb ik wel het gevoel dat het genre waar ik in zit misschien meer leeft in de Randstad. Maar het is meer een invulling. Er is natuurlijk ook gewoon een grotere groep mensen. Ja, misschien dus dan is het ook automatisch zo dat het misschien heel wat meer verspreid zit in Limburg. We zijn natuurlijk dat denk ik, meer verspreiding, En daar is het iets meer geconcentreerd. Want waar, je zei, dat is gewoon een terechte opmerking op, dat je zegt van daar vindt het iets meer plaats in dat geval. Maar waar vindt jouw muziek eigenlijk plaats op de wereldkaart? Want voor mijn gevoel is dat misschien juist wel nog buiten Nederland. Ja, ik moet zeggen dat ik dat best wel lastig vind om dat al heel duidelijk te noemen. Maar als ik op mijn gevoel afga, dan denk ik bijvoorbeeld dat in België al best wel een grote scene is in die indie en iets alternatievere muziek. En misschien Duitsland ook wel. Ja, Duitsland is natuurlijk een megamarkt. Hè? Dat is natuurlijk al sinds jaar en dag een van de locaties om heen te gaan. Ja. Als je Frankrijk, Engeland en Duitsland hebt, dan ben je settled. Dan is het al gedaan, zeg maar. Ja, maar ga je daar dan ook... Want dan zou je juist zeggen, dan is Limburg juist een topplek om te zijn. Want je kijkt naar links heb je België, je kijkt naar rechts heb je Duitsland, tenzij je anders kijkt naar de kaart. Maar dan heb je daar heel veel juist kansen om in de EU-regio om misschien meters te maken. Heb je dat al gedaan? Of is dat weer een plan voor wanneer het kan en mag? Dat staat wel op de planning, inderdaad. Ik heb dat tot nu toe nog niet gedaan, maar ik ben er de laatste tijd steeds meer over na aan denken van hoe kun je dat aanpakken. En dus ik denk zeker dat een goede zet zou kunnen zijn. En dan iedere keer met de Limburgse vlag blijven wapperen tot je van hier bent. Nou heel veel mensen doen dat niet meer. Dan zijn ze opeens weg en dan zeggen ze we zijn Nederlands of we zijn van Utrecht. En dan zie je ze nooit meer terug, zeg maar. Nee, maar dat is natuurlijk ook zo. Dat is natuurlijk ook een van mijn speerpunten om Limburg iedere keer weer terug op die kaart te zetten. Zeker muzikaal gezien. En denk zoiets dat zou natuurlijk top zijn als je daar op een gegeven moment een artiest hebt die daar heel erg groeiende is en ook wel echt nog stappen in kan maken. En dan, als je dat over de landsgrenzen heen krijgt, dan... dat zou super tof zijn. Ja. Zeker. Ja, ik hoop dat allemaal heel realistisch volgend jaar gaat lukken. Want eerst moet die tour nog hier gebeuren natuurlijk. Ja. En de EP-release. En heb je daar wel al een datum voor geprikt? Of is dat komt wanneer we wat meer zicht hebben op de situatie? Ja, dat komt inderdaad later...
het is later 2 nog. weken tijd dat je nodig hebt, toch? Om op Spotify te krijgen. Precies. En dan is het heel druk alles inprogrammeren op Facebook en op Instagram. Maar Ja. meer tijd heb je ook niet meer nodig. Je hoeft geen maanden van tevoren. Ik weet niet, tenzij je fysiek natuurlijk gaat drukken, dan is het misschien wel handig dat die iets eerder bij de drukkerij ligt. Ja, het wordt waarschijnlijk alleen digitaal. Ja, Ja. dat is zoals 2 weken van tevoren aanleveren en dan heb je nog tijd zat. Oké, nou ja, dan wil ik je heel hartelijk danken. Ja, jij bedankt. Ook voor die sessieopname, want het gaat echt heel tof worden, mensen. Ja, ik blijf het gewoon iedere keer zeggen, hoor, maakt mij niet uit. Shameless plugs. Dus hou het kanaal vooral in de gaten, de socials van MC Shark. En dan krijg je vanzelf wel een keer ergens een melding tot er een clip online staat. En op een gegeven moment de volgende clip, want ze komen altijd apart. Ja. Ja, wat wil ik dan nog zelf... Wil jij nog iets pluggen? Nou, ik kan er nog niet zo heel erg veel over zeggen, maar er komt deze week nog een aankondiging via Instagram. Dus mocht je nieuwsgierig zijn, dan hou de Instagram in de gaten. Welke dag mag je dat wel zeggen? Op vrijdag. Oké, dus als mensen het vanavond, de 24e, nog luisteren, dan is het overmorgen. Als je het morgen luistert, dan is het morgen, want dan is het vrijdag. Als je het vrijdag luistert, is het vandaag. En als je zaterdag luistert, dan is het gisteren. Zoiets zal het dan zijn. Precies. Oftewel, volg. Ik zal sowieso de linkjes in de show notes zetten. Dat maakt het altijd makkelijker. Ja, thanks. Dan zal ik Facebook en Instagram daarin zetten. Dan wordt het makkelijker terug te vinden. Te gek. En dan blijf je op de hoogte van wat Madou allemaal gaat doen in de nabije toekomst. En zoals ik in het begin al zei, de nabije toekomst voor Shark Talk. Morgen een nieuwe podcast, overmorgen een nieuwe podcast. Dat gaat echt over politiek. En dan denk ik dat we het vooral gaan hebben over de cultuursector, een stukje sport en misschien wel iets anders. Ik weet niet waar we allemaal over gaan hebben. Of waar ik het over mag hebben. Ik heb helemaal niks gehoord tot ik restricties heb. Dus dat is altijd fijn, dat je gewoon alles mag vragen. Je kan alles vragen en niks gaan wegknippen. Nee, we zullen wel zien wat dat gaat worden. En vrijdag komt er sowieso een nieuwe videoclip online van de Shark Sessions. En dat gaat van Dreamer zijn. Ook een totaal nieuwe act uit Venlo-kanten. En het eerste nummer daarvan gaat online komen. En het tweede nummer pas over 1,5 maand. Dus als je nu alvast wilt gaan luisteren naar iets nieuws, dan ook vrijdag. Dus vrijdag socials checken en socials checken. Een drukke dag. Ja, en de podcast luisteren. En de plaat van Epica komt ook nog eens een keer uit. Dus genoeg te doen volgens mij komende vrijdag. Binnen het Limburgse landschap, zal ik het zo zeggen. En geniet vooral van het weer, want het is heerlijk weer. En dat mag. En dat kan gewoon binnen de maatregelen, toch? Absoluut. Hey, dankjewel. En dan ronden we af. En dan tot de volgende. Yes, dankjewel. Doei.